De AVP wint de verkiezingen op Aruba. Dat gebeurde na de verkiezingen van afgelopen vrijdag. In de ochtend van zaterdag, rond 3:00 keek ik op de internet en zag ik uitzinnige aanhangers van de AVP op straat al bezig zijn met de eerste festiviteiten. Afgelopen zondag, gisteren, was er de hele dag ruimte voor een karavaan van AFP-aanhangers. Na 2 regeringen van de MEP is de AVP weer aan de beurt. De mensen op Aruba hebben sinds 1986 elke keer AVP-MEP stuivertje laten wisselen. Meestal na 2 coalitieregeringen of 2 regeringen. Nu is het weer de beurt aan de AVP en dat werd met veel plezier ontvangen bij de aanhangers van de Groene Partij. Ze gingen van 7 naar 9 zetels. De MEP ging van 9 naar 8. En er zijn 21 zetels in het Arubaanse parlement. Dus er zal nu gezocht moeten worden naar een coalitie. Nou, de 2 partijen lijken niet snel met elkaar samen te gaan werken. De partij Futuro die heeft 3 zetels gehouden. Dus alles ligt voor de hand dat de AVP met Futuro gaat werken voor een coalitie. En dan heeft de PPA van Otmar Olibert ook nog